Uiteindelijk overtreding door Gary de Graaf. Van Hooijdonk legt de bal neer. Van Persie doet het dan nog eens over. Zo zijn de Feyenoorders het daar niet over eens. Maar degene die de bal het laatst heeft neergelegd zal waarschijnlijk de schutter zijn. En Van Persie is dat ook. Weer Sinou. Van Wonderen. Van Persie kaatst. Heel goed. Van Wonderen. Heeft nu ruimte. En zelfs een prachtige technische beweging. Van Persie. Van Persie. Wordt dit hem? Hij heeft wel erg veel tijd nodig. Maar hij maakt hem wel. En zo doet hij waarop gehoopt. En eigenlijk ook wel op gerekend was. Van Persie maakt zijn eerste doelpunt van dit seizoen. En onderstreept zijn blakende vorm. Aardige actie van Van Wonderen. En dan Van Persie. Wacht heel erg lang. Maar verschalkt dan toch Bosker. Twee keer kon Twente scoren door onoplettendheden in de defensie van Feyenoord. Bosveld. Geen risico, begrijpelijk. Daarvoor is het veld vanavond iets te onberekenbaar om een risico te nemen. De Cler. Bosveld. Emmerton. Kalou. Even de mensen in vorm bij Feyenoord. Emmerton tegengehouden door De Cler. 12e minuut. Van Hooijdonkhoff. Van Persie. Het is de laatste. Die maakt een werkelijk wonderschoon doelpunt. Tjongejonge, er zijn er een aantal in vorm bij Feyenoord. En daar is deze Van Persie er absoluut één van. Afgelopen zondag tegen Ajax zat hij er bijna in. En ook die vrije trap was heel goed geplaatst. Maar hier verleent Van Hooijdonk voorrang aan Van Persie. En niet in onrechte. Feyenoord leidt met 1-0. Onder aanmoedigend gejuich van de eigen aanhang het schot met links van Van Persie. Youssouf. In de lucht geklopt door Van den Berg. Schreuder. Veel gaat bij Feyenoord nog door het centrum. Van Persie. Onno zoekt de zijkant op. Goed meegegeven aan Van Persie. Kuit kan. Van Persie kappen. Van Persie met rechts. En de goal. Goed gedaan van Robin van Persie. In zijn eentje maakt hij het af. In duel met Lammens. Die kapt hij prachtig uit. En dan met rechts. Via Robert Molenaar. Is het 1-0 voor Feyenoord. Goeie actie dus van Van Persie. Onno. Pauwen is doorgeschoven. Van Persie, goede paas van Pauwen en een prachtige goal van Van Persie. De beloning liet lang op zich wachten tot de 22e minuut voor Feyenoord's goede spel. En dat wordt hier gedemonstreerd. Prachtige paas van Pauwen. Even prachtig afgemaakt door Van Persie. Terembamba. Schreuder. Van Persie. Twee man kwijt in één beweging. Nog altijd Van Persie. En een leed balletje. Wat jammer dat hij erin gaat. Wat een actie van Van Persie.